is het besluit genomen dat Beekdalen het OLS 2024 gaat organiseren. Na de afzegging uit Nederweert wordt het Oud-Limburgs Schuttersfeest dus komend jaar in Beekdalen gehouden. Dat heeft de OLS-federatie woensdag bekendgemaakt vanuit het gouvernement in Maastricht. Beekdalen bleek het meest geschikt om het evenement te organiseren. Beekdalen heeft de beste papieren om het OLS 2024 te organiseren. En wat zijn dat dan, die beste papieren? Wat zijn dan de grote voordelen van Beekdalen? 9 schutterijen die samen gezegd hebben, wij gaan de schouders hieronder zetten en wij gaan een volledige OLS organiseren op de datums die daarvoor gepland staan. Die datums zijn? De OLS-dag vindt altijd plaats op 7 juli, de zondag. Daaraan voorafgaand hebben we het Kinder-OLS en de week na het OLS vindt de Kaveldag plaats. Het OLS werd in 2017 gehouden in Merkelbeek. Na die succesvolle editie lijkt het logisch om daar opnieuw het grote schuttersevenement te organiseren. Maar niets is minder waar. Ja, dat heb ik al een paar keer gehoord. Dat zou wel in Merkelbeek landen, maar dat gaan we niet doen. We vinden dat we dat 5 jaar geleden gedaan hebben en dat was een schitterend feest. En dat willen we ook zo in herinnering bewaren. En geeft nu ook andere dorpen en gemeenschappen de kans om het te organiseren. Merkelbeek valt dus af. Maar waar wordt het OLS 2024 dan wel gehouden? Er wordt zo'n draaiboekje gemaakt om te kijken van waar is het beste. Hè? Dus, van veel factoren is dat afhankelijk. Want je moet de grond ter beschikking hebben, je moet voldoende grond hebben, het moet goed geparkeerd kunnen worden. Maar als je de grond hebt, moet de grond ook geschikt zijn. En, dus daar wordt nu naar gekeken door de schutterijen. We hebben er 4 à 5 locaties, waarvan er 4 erg favoriet zijn. En daarover is de keuze maken. Als we die hebben, dan moeten we natuurlijk nog toestemming vragen aan de landbouwer of hij met wil doen. Of ons wilt helpen. En als dat allemaal lukt, dan gaan we de locatie bekendmaken en dan kunnen we echt van start. Welke locaties komen in aanmerking? Ja, daar kan je nog niks van zeggen, want dat is natuurlijk vervelend. Waarom niet? Nee, dat is vervelend als de landbouwer in de krant moet lezen dat voor op zijn landerijen gaan scheten. Dat lijkt me niet handig. Dus dat het net handiger om eerst die landbouwers te vragen of dat eventueel goed is als de locatie bekeken wordt, voordat ze eerst de locatie bekijken en dan pas de landbouwer eens vragen? Ja, dat is vuren wachten de kou spannen. Maar ik denk dat het verstandig is dat we eerst een locatie kiezen en dan met de landbouwer gaan praten. En de meeste landbouwers die kennen we wel. En dan weten we redelijk in te schatten aan de vuurkant of dat wel of niet gaat lukken. Naast het vinden van een geschikte locatie zijn er ook weer honderden vrijwilligers nodig. En de tijd tot aan het evenement is kort. Ik ben heel van overtuigd dat dat eigenlijk geen enkel probleem is. We hebben destijds in Merkelbeek 32 verenigingen en instellingen gehad die ons als vrijwilliger geholpen hebben. En ik kreeg op een gegeven moment allemaal, ik wil niet zeggen van alleen, maar ik kreeg toch best veel en ook goede aanmeldingen. En ik ben ervan overtuigd dat die mensen ons nu ook wel komen helpen. Dit is absoluut haalbaar. Het zijn 9 verenigingen met de kernen erbij, met de volledige gemeente Beekdalen. Dus dat gaat absoluut lukken. Daar ga ik vanuit als ik kijk hoe het schutterswezen in Beekdalen wordt gedragen. We hebben ongeveer 220 verenigingen in Beekdalen. We hebben 9 schutterijen. Alleen bij die 9 schutterijen zijn al een paar honderd mensen lid. Dus ik ga voor draagvlak ga ik zeker uit. Komt drukke wijken, hè? Ja, we zullen ons niet vervelen. Dat is een mooi begin van 2024 voor het 5-jarig bestaan van Beekdalen. Dat klopt, dat is een mooi initiatief, maar het is kort dag, 7 juli is dichtbij. Er moet ontzettend veel werk verzet worden, dat besef ik me ook en de verenigingen beseffen dat ook.